begint de safari. Begint al. Oh, dit is echt niks van man dit. Kan je er nog, Toontje? Gewoon niet op de waterval, gewoon aan de andere kant. Oh, kijk dan. De weg is weer weggespuld. Oh joh, weg. Oh. Maar je hebt een keer zien, Maria. As well EVA tree, so that's the rubber tree. The estimation of life for the tree like this, it's between 30 and 35 years, okay? Yes.